als het heel goed gaat en het orkest zit in een flow en het is een mooi stuk, ja, dan denk je echt, jeetje, ik maak dit mee, dat is super bijzonder. Want ja, het is gewoon zo prachtig. Ja. Ik ben Jeroen Bal en ik ben 50 jaar. Ik speel piano in het Concertgebouworkest. Ik ben rond mijn 9e jaar met piano begonnen, denk ik. Een beetje gekomen door de broer van mijn moeder, mijn oom. Hij zei, weet je, jij gaat nu zitten, ik zet dat ding aan en je gaat lekker naar Maanden 3 luisteren. Dus dat was eigenlijk mijn eerste kennismaking met echte klassieke muziek, zeg maar. Nou, ik speelde al tijdens mijn studietijd met Johan van Eersel, cellist, ook uit mijn trio. En ja, ik weet nog, hij vroeg toen aan mij, joh, wij hebben iemand nodig die de celestepartij speelt in Turandot van Puccini in de opera. En dat is, nou, ik denk 2003, 2004. Toen had hij kennelijk tegen de orkestinspectie gezegd, joh, misschien moet je Jeroen een keer vragen, misschien kan hij. Maar ja, ik had dus nog nooit in een orkest gespeeld. Maar ze hebben me wel gevraagd en ik heb het gedaan. En nou ja, het is kennelijk bevallen, want ja, ik zit hier nu na 18, 20 jaar heb ik nu een baan in het orkest, dus ja. De vleugel die in het Concertgebouw staat waar ik op speel is een Steinway. Kijk, ik heb in mijn studio een aardige Yamaha staan, maar het is niet de beste. En zeker mechanisch niet heel makkelijk. Dat is in die zin soms thuis frustrerend, maar ja, dan kan het eigenlijk op het podium alleen nog maar meevallen. Dus in die zin is het weer makkelijk. Ik speel ook nog celesta erbij. Dat is een soort klokkenspelachtig instrument. Wat heel beroemd is Sugar Plum Fairy uit de Notenkraker. Dat kent iedereen. Maar dat gebruikt bijvoorbeeld Ravel of Shostakovich ook heel veel. Shostakovich veel, voornamelijk in zijn symfonieën. Vaak met de piccolo, dat is heel hoog en ja, helder van geluid. Het is echt wel een hele typische sfeer, kleur eigenlijk, wat het heeft. Ja. In een orkest spelen is, dat leer je als pianist eigenlijk nergens. Dus je kan ook nergens ervaring opdoen. En dat is best wel moeilijk. Het gekke is dat ik dus, doordat ze bij het Concertgebouworkest op een goed moment iemand nodig hadden, ben ik er wel op die manier ingerold. Maar ja, zonder ervaring. Maar ja, pianisten hebben nou eenmaal geen ervaring om in een orkest te spelen. Dus je moet het maar aldoende, word je in het diepe gegooid en ja, moet je het maar een beetje uitvinden. En dat is eigenlijk bij mij gebeurd. En het was in het begin wel lastig, omdat je hebt vaak heel veel maten rust en dan moet je ineens inzetten. Of dan heb je ineens een solo, dan ben je goed hoorbaar. En dat was af en toe best wel lastig. Klassieke muziek, waarom ik daar zo van hou? Ja, dit is natuurlijk vaak, het is fantastische muziek. Het zit fantastisch in elkaar vaak. Ik word er blij van, ik word er gelukkig van. Ik raak er nooit verveeld door, dus ja. En dan zeg maar, als ik in mijn vrije tijd ook nog andere soorten muziek kan beluisteren, ja, dan is het gewoon helemaal compleet, zeg maar. En dan luister ik bijvoorbeeld naar dit. Miles Davis, mijn held. Toen ik een stuk jonger was, ik hoorde iets van Miles Davis en het was meteen een soort klik. En dat heb ik nog steeds eigenlijk. Nou, soms denk ik wel eens, ik heb een paar jaar geleden nog een solo recital gespeeld in de kleine zaal van het Concertgebouw. En dan, ja, op zo'n moment denk je wel eens van, oh, moet ik dat niet vaker gaan doen? Maar ja, dat is toch weer heel anders. Het vereist ook een hele andere voorbereiding, is nog intensiever, andere spanning. Maar ja, in het orkest blijven spelen en ja, lekker veel kamermuziek spelen, dat vind ik heerlijk om te doen.